Wij zijn hier met Ruud Online bij Chrysostomos, Mozaïek. Er zijn hier super hete chicks, we gaan even rondkijken. Mozaïek. Ik sta bij Jokers. Mannen, en wat vinden jullie ervan? Tot nu toe geweldig. Veel volk. Ja. Feestje. We zijn het wachten tot het feestje komt. Ja. Als zij gaan draaien, komt het feestje natuurlijk. Wat voor muziek draaien jullie? Jump Tech. Ja, lekker losgaan. Wat blieft? Lekker losgaan. Sowieso hè. En nu weet ik niks meer. Wat vinden jullie van mij? Je bent de beste. We zijn nog steeds in de Fuego in Mozaïek en het is hier stampenvol en ik heb hier een van de mooiste meisjes van Mozaïek naast mij staan. Hoe heet je? Maxime Peters. Oh, jij hebt een tongpiercing. Ja. Hoe voelt dat nou om een tongpiercing te zoenen? Ja, lekker hè. Moet je maar aan de jongen vragen waarmee ik kus. Oh ja, mag ik uitproberen dan? Ja, ik wil het toch wel eens voelen hoe dat nou voelt. Heb je geen vriendin? Ik niet, dus ik kan het doen. Maar is jouw vriend ook hier? Dat is de vraag. Ja, nee, maar ja. Ik ben trouw hè, weet je. Ja, dan krijg ik wel een kusje op mijn wang. Kijk, die is beter als in de versus. Hoe lang gaat het hier nog door? Tot iedereen kapot valt tegen de grond. Feestje! Dus morgenochtend 7 uur. Ja, zeker. Oké, we gaan het zien. Zometeen de Joker! Joker! Because maybe